Maar dit vraagt echt gewoon om ingrepen. En dat begint met, zoals de gemeente Dantema-Deel hier wel heeft neergezet, aan de automobilisten duidelijk maken dat er maar 60 gereden mag worden. Dat is een van de punten dat vrijwilliger Kees van Stijn hem voor inzet. Hij organiseert het fietscafé om fietsers in de gemeente Dantema-Deel, Acht-Karspelen en Tiestjerstradiel een stem te jaan. Want wij als Fietsersbond, vrijwilligers, wij fietsen veel. We weten dus best wel wat er speelt in de regio. Maar er zijn vast fietsers die daar anders tegenaan kijken. En dat willen wij graag weten. Een wichtig punt is de snelheid van het verkeer. Benamen dat fietsers en automobilisten de rijbaan te gjerre broeken. Wat hier in de regio veel speelt is dat snelheden waar auto's en fietsers de weg met elkaar delen, dat die vaak nog door automobilisten te hoog liggen. We staan hier op een plek waar 60 km per uur de maximumsnelheid is. Dan wordt hier op de Ottomawei tussen Hardergerijp en Roodkerk echt door heel veel automobilisten harder gereden. En soms veel harder. Een oplossing daarvoor is meer snelheidsborden langs de dik. Of drompels die de snelheid verlegen matten, zo vertelt Van Stijn. Hij zorgt goed om hem heen, wat het al vol goed regelen is. Eigenlijk dat de ontwikkelingen die je in andere delen van het land wel ziet. Bijvoorbeeld grote ingrepen in de grote steden waar heel veel straten in één klap 30 km per uur worden. Dat zien wij hier eigenlijk bijna niet. En daarnaast willen wij graag in gesprek en in contact komen met fietsers hier in de regio. Om te horen wat er bij hen leeft. Binnen die fietser maar een verhaal, dan kunnen jou terochten bij het eerste fietscafé op 24 oktober om heel wijd twaan in Burgum.